is René Reinders. Ik ben 28 jaar en eigenaar van Noir en Sols Boutique. Ja, ik wilde wel echt zelfstandig ondernemer zijn. In welke branche wist ik nog niet goed. Nee. Tijdens mijn studie werkte ik in modeboutiquejes en zodoende dacht ik van nou, toen ik afgestudeerd was, laat ik gewoon proberen om ook een modezaak te openen. Nou, ik heb het tegen mijn ouders verteld en die zeiden van ja, de kleding wordt meestal niet veel geld verdiend. Nee. Dus zij vonden het niet zo'n goed idee. Dus ik moest echt wel een plan maken. Ja. En ja, natuurlijk locatie zoeken. Maar ik bleef volhardend en uiteindelijk ja, is het toch. Nou, ik had dus eerst een damesboutique en daar verkocht ik ook schoenen. Ja, eigenlijk verkocht ik die schoenen heel erg goed, maar mijn eerste winkel is maar 45 vierkante meter. Ja. Dus eigenlijk geen plaats voor die schoenen. Nee. En toen hield de schoenenwinkel aan de andere kant van de straat op. En toen dacht ik, ja, dit is mijn moment. Ja. Ja. Daar heb je niet lang getwijfeld? Nee, eigenlijk niet. Nee. Ja, nou, ik weet niet zeker of het een beslissing is, maar bij mijzelf persoonlijk is het meer personeel gerelateerd. Dus ja, ik heb nu personeel en ik laat hun ook van alles doen. En 10 mensen zelfs al, zei je? Ja, klopt. Ja. Dus ik vind het soms moeilijk om dan dat uit handen te geven. Het loslaten? Ja, precies. Maar ze kunnen het hartstikke goed natuurlijk. Maar dat is wel, ja, dat vertrouwen moet je ook hebben en dat loslaten, dat, ja. Oh, ik heb wel heel regelmatig gemerkt dat mensen mij niet serieus namen. Nee? Nee, nee. Een vooroordeel toch vanwege leeftijd? Ja, ja. Okay. Maar ja, uiteindelijk, uiteindelijk laat ik gewoon zien wat ik in huis heb en dan merk je ook wel dat ze veranderen. Met resultaten laat je eigenlijk terugzien van kijk. Ja, of als je natuurlijk leveranciers hebt en je betaalt iedere keer, blijkbaar is dat speciaal. Ja. Ja, dan uiteindelijk als je dan 3 jaar samenwerkt, dan beseffen ze zich ook wel dat je gewoon dus dat je gewoon serieus bent. Dat heb je inmiddels overwonnen op je 28e, dat zie je wel serieus nemen. Ja. Nou, dat vind ik een hele grote uitdaging. Ik werk heel graag en ik werk ook heel vaak. Ja. Soms wel 7 dagen in de week. Maar ja, ik probeer wel af en toe tijd te nemen om ook iets anders te doen, want daar krijg je ook wel energie van natuurlijk. Ja, kijk, omdat ik zo jong ben, mijn bedrijf is nog super jong, ik heb geen idee wat die crisis, ik heb er niks van meegemaakt. Voor mij is die er gewoon helemaal niet. Nee. Dus in de zin van de crisis, ik heb geen idee. Ik heb het idee dat het best wel prima gaat en dat er ook wel gewoon zeg maar, bedrijven die er al 40 jaar bestaan, dat die misschien ook gewoon aan vernieuwing moeten doen. Ja, en zo krijgen wij, de jonge ondernemers, natuurlijk ook kansen die, als zij weg zouden vallen, dan krijgen wij natuurlijk kansen om die plaats wellicht in te nemen. Wij, jonge ondernemers, weten gewoon heel goed bepaalde dingen in te zetten, zoals social media. Ja, dat is natuurlijk een heel groot aspect wat nu gewoon hot is. Ja. En bijvoorbeeld mijn buurman, daar had ik laatst nog een gesprek mee, de juwelier naast mij. Die zei van ja, ik weet gewoon allemaal niet hoe het werkt en ja, ik heb geen idee. Maar dan heb je al zo'n groot verschil van mensen die gewoon je helemaal niet vinden of niet zien. Nee. En ja, dat is natuurlijk het eerste aspect. Ja. Nou ja, we hebben wel ook een online shop. Okay. Hier verkopen we wel, maar niet ontzettend veel. Nee? Ik vind het vooral ook een visitekaartje. Dus ook onze vaste klanten zitten geregeld, ze kijken daarop. Als er wat nieuws binnenkomt en dan komen ze vervolgens naar onze winkel. Om het toch fysiek te passen en te... Ja, dus ik denk natuurlijk is internetshopping
ja, heeft een gedeelte van de omzetten afgenomen, maar ik denk dat die nooit volledig nee. weg zal vallen. Want ja, het is toch gewoon een gevoel dat je hebt als je in de winkel bent of je wilt worden gestyled of ja, dat heb je niet online. Nee, dus nee, daar maak ik me geen zorgen over. Absoluut. Ik weet zeker dat ik nog niet klaar ben met openen, maar wie weet wordt het wel iets, iets heel anders. Gewoon een andere branche. Maar niet dat ik daar nu al een idee over heb. Nee. Maar ik weet het niet. Ik ga zeker nog meer doen, want ja, ik heb nog tijd. Nog tijd. Ja. En zie je zie je jezelf binnen Limburg blijven ondernemen? Of trekt België of Duitsland of de Randstad je ook? Of zeg je nee, ik voel me weer prettig eigenlijk in Zuid-Limburg. Ja. Ik wil sowieso zelf hier blijven wonen. Dus, en ik vind eigenlijk dat ik wel in de buurt moet zijn van mijn bedrijf. Ja, ja god, ik durf het niet te zeggen. Ik denk dat bijvoorbeeld als je naar het buitenland wilt gaan, dat met wetgeving en zo, dat het ook best wel moeilijk is. Maar ja, alles kan natuurlijk. Ja. Hasselt bijvoorbeeld is helemaal niet ver weg. Nee, hetzelfde taal. Ja, precies. Dus het zou kunnen, maar... Gebeurt het op modegebied niet in Amsterdam? Als je echt... Nou ja, goed, ik denk dat bijvoorbeeld die merken die ik verkoop, die kom je in Amsterdam best wel geregeld tegen. Ja. En hier in Maastricht ben ik een van de weinigen. Ja. Dus in die zin... Is de concurrentie hier minder op die merken? Ja. Unieker bij je? Ja, en hier ben je inderdaad iets unieker. En in Amsterdam is iedereen helemaal hip en helemaal alles het nieuwste van het nieuwste. Ja. Dus ja. Ja, zeer zeker. En ja, ik heb ook ontzettend veel toeristen die bij ons kopen. Ik denk zelfs wel 50%. 50% toeristen? Ja. En hoe bereik je die dan? Want die volgen jou denk ik niet allemaal via social media? Nee, die lopen gewoon bij ons op de straat. Dus... En die zien in de etalage van... ja. En dat werkt toch nog altijd beter dan online? Ja. Ja. Kijk eens aan. Dankjewel. Oké.